Deze nieuwsuitzending gaat wederom over namaaknieuws. Nieuws wat niet echt waar is. En het eerste ding, daar heb ik geen bewijzen voor. En het tweede ding, daar heb ik wel bewijs voor. En die gaan we zo dadelijk kijken. Gaan we naar Hillary Clinton luisteren. Dat wordt het toetje. Ik hou dit kort. Het eerste namaaknieuws is dat de sodomieten erachter gekomen zijn dat in de vleesindustrie de stieren wild gaan op namaakkoeien. Ik weet niet of je dat kent, maar in de koeienvleesindustrie, daar laten ze een mannetje zich leegspuiten op een namaakvrouwtje. En die stier die denkt dat hij helemaal nageslacht gaat maken. En dat is ook zo. Alleen niet in die pop. Nou, die sodomieten met hun overdaad en vrije tijd, die zijn daar een zaak van gaan maken. En ze vinden dat seksistisch. Zij gaan ervan uit dat er mannetjeskoeien zijn die het heus wel willen doen met een andere stier. En als je dan zo'n mannetjesstier voor de kunstmatige inseminatie alleen maar wild laat gaan op zo'n pop van een vrouwtjeskoe, of een koe dus, daar kunnen die beesten depressief van worden. Dus dat gaat langzaam ingerold worden, dat de KI-industrie in eerste instantie de stieren de keus moet laten. Aan de andere kant moet de kunstmatige inseminatie er ook voor openstaan dat er stieren zijn die helemaal zitten in dat rolgedrag. En ze hebben zoiets van, nee, ik neuk alleen maar vrouwtjeskoeien. Maar dat zit in hun hoofd, snap je? Dus uiteindelijk moet je dan toch gewoon zo'n stier maar één pop geven. Met van die horens erbovenop. En van die grote ballen eronder. YMCA. Ja, zoiets. Hè? Lekker gay. En er wordt nu al gezegd dat als je daar moeite mee hebt, en dat is niet vanuit een Bijbels perspectief, maar gewoon je hebt het er moeilijk mee, omdat die koe van jou, die stier, die doet het gewoon niet op een mannetjespop. Dan kan je ontheffing aanvragen. En dan krijg je begeleiding. Dan komt er een stierenfluisteraar langs en die laat jouw stier wel wild gaan op een mannetjespop. Ja. Maar dat is overgangssituatie. Ja? Wel, zo dadelijk gaat het strakker worden. En word jij betrapt. Ja, dan ga je uiteindelijk betalen. Ja, zo gaan die dingen. Dat is de Verenigde Wereldorde. Heet het toch? Verenigde Wereldorde. Gewoon allemaal lekker gay. En dat doe je het maar mee. Ook de koeien. Ja, dit is natuurlijk, daar heb ik helemaal geen bewijsmateriaal van. Maar deze wel. En jullie kunnen meekijken, dus kijk maar even. Hillary Clinton aan het woord. Never waste a good crisis. And when it comes to the economic crisis, don't waste it when it can have a very positive impact on climate change and energy security. And that's what we're trying to do. Nog een keer. Dit is zo. Dit is ongelooflijk namaaknieuws. Ik heb deze video, had ik al eerder gezien. Ik heb hem toegezonden gekregen van Jurke Gliesman. Je moet er toch even, je kan zo'n slechte video niet voorbij laten gaan.
om het maar even in haar woorden te zeggen, daar moet je toch minimaal om lachen. Nou, gaat hij opnieuw. Even kijken hoor. Oh, zoiets. En dan zo. Never waste a good crisis. And when it comes to the economic crisis, don't waste it when it can have a very positive impact on climate change and energy security. And that's what we're trying to do. Dus een economische crisis kan een goede invloed hebben op de klimaatverandering en het veiligstellen van energie. Ja, noem mij maar een stomme boer. Energie komt van de zon. Dan hebben wij ongeveer, ik heb het uitgerekend, maar dat is best veel hoor. Het aantal watts, zo druk je dat uit. Daarnaast heb je nog kernenergie. Aardwarmte-energie. Maar het uranium-235, dat is op een dag op. En de aardwarmte, ja, ik heb er ook niet zoveel vertrouwen in hoor. De zon daarentegen, als die ermee ophoudt, ja, dan zijn we echt de peanut. Dat mag een kind begrijpen. Ja, zonne-energie is er gewoon. En moet je dat veiligstellen? Hoe dan? Hoe ga je er nou voor zorgen dat de zon morgen nog brandt? Door op Hillary Clinton te stemmen? En wat is dat gedoe met dat een crisis goed kan zijn? Moeten we behalve voor de zeediertjes nu ook ons gaan bekommeren om de crisissen? Ja, de crisissen hebben een slechte pers, want iedereen zit erover te zeuren. Maar ze zijn goed hoor. Goed waarvoor? Voor klimaatverandering? Dat zegt ze net. Daar nog een keertje luisteren, we maken het uit. Het is toch maar lekker kort. En dan kan je gewoon naar deze persoon. Never waste a good crisis. And when it comes to the economic crisis, don't waste it when it can have a very positive impact on climate change and energy security. And that's what we're trying to do. Ja, dat vind ik wel mooi. Dat Hillary Clinton zegt dus dat een economische crisis een goede invloed kan hebben op klimaatverandering. Maar wat wil ze dan? Kijk, vroeger, dat is geconstateerd bij Arctica. In een vorige uitzending zei ik dat verkeerd. Arctica, dat is de Noordpool. Vroeger kon je daar doorheen varen met je boot. Er is daar vegetatie aangetroffen. Dus de reminiscenten, de overblijfselen van vegetatie, van plantaardige vegetatie, is aangetroffen in het water van Arctica, de Noordpool. Dus was daar vroeger in een bepaalde periode geen ijs. Wil ze dat terug? Want al dat ijs van Arctica, dat moet weer smelten, net als vroeger. Je had in de middeleeuwen, dat heette medieval warmth period. Laat ik voor de grap er even bij pakken. We maken het uit. Leren jullie ook nog eens wat? Warm. Yep. Kijken we op Wikipedia komen. Hier staat hij.
hier had je dus in de middeleeuwen, dat is het jaar 1000 tot, nou, de middeleeuwen zijn eigenlijk vanaf 500, dus hier zo, tot en met 1500, dat is daar zo. Toen was het lekker warm. Ja. Dat wil Hillary Clinton terug. En dat gaan we doen door een economische crisis te exploiteren. Meen je dat nou echt? Ken je die mop over de mensheid? Er was een bus. En de mensen zaten in die bus. Ze dachten dat ze op reis gingen. En de bus die reed niet. En bepaalde mensen die kwamen erachter. En die liepen naar voren. En vroegen wanneer de bus zou gaan rijden. Toen werden ze naar achteren getrapt door een hele grote gorilla. En ze zagen dat degene die achter het stuur zat en die de buschauffeur heette, die was een jaar of 5. Dat was een baby in de ogen van het chauffeurende Nederlandse deel van de natie. Die kon niet met zijn voeten bij de pedalen. En was wel de buschauffeur. En die mensen hadden toch zoiets van, ja, dan doen we alsof de bus rijdt. Dus we gaan allemaal een beetje van links naar rechts zwaaien, swingen. En dan gaat die bus een beetje heen en weer. En dan denken we dat we rijden. Want ja, je kan die baby wel weghalen, maar dan moet je eerst langs die gorilla. En dat durfde niemand. Mooie mop is dat, hè? En wat wil Hillary Clinton nou? Wil zij het klimaat gaan veranderen? Met een economische crisis? Er zijn maar 7 miljard mensen hier op aarde. Je moest eens weten hoeveel muggen hier op aarde leven. Je pakt die muggen aan. Span die muggen voor je karretje. Dan heb je tenminste een veelvoud. Je hebt maar 7 miljard mensen. En wij kunnen dan het klimaat gaan veranderen door heel veel te dansen. En dan gaan we CO2 uitademen. En dan eten we ook nog varkensvlees en dan laat je windjes van. Trouwens, van bonen en uien laat je ook windjes. En dan gaan wij met onze CO2 en onze windjes in de economische crisis het klimaat veranderen. Ja, hoe groot is de gemiddelde hersencel van Hillary Clinton? Ik geef je gewoon 10 seconden om erover na te denken. Denk je echt dat wij het klimaat kunnen veranderen? Ik denk het wel. Ik denk dat heel erg haalbaar is. En ik denk ook dat we dat mogen. Maar dat doen we niet door in de kroeg een beetje zwetend te gaan lopen dansen en CO2 te lopen uitademen, wat we de volgende dag weer aanvullen met een broodje van bakker Bob. Zo. Er komt wel even iets meer bij kijken. En ik zit erop te wachten, hoor. Het lijkt me echt een geweldig idee dat we de Gobi-woestijn gaan beregenen. Ook de Kalahari. Veel mensen weten niet waar dat ligt, maar de Kalahari-woestijn is in het zuiden van Afrika. En de Sahara natuurlijk. En in Amerika heb je ook van die hele droge gebieden. Ja, gewoon klimaat veranderen. En dat kan heus, hoor. Kunnen we heus.
Maar niet met dat soort baby's, dat soort fake nieuwsmensen, dat soort namaaknieuwsmensen aan het roer te laten. Ik gun Hillary Clinton al het geluk van de wereld. Zij heeft waarschijnlijk 3 huizen. En ze vliegt met een private jet. Een privé vliegtuig. Van hot naar her. En zij geeft het goede voorbeeld, vindt ze. Want zij produceert een enorme bak CO2. Voor de klimaatverandering. En waar gaat het naartoe dan? Nou, waar het naartoe gaat, is dat wij ervan overtuigd raken dat wij ongelooflijk dom zijn. En dat is mooi aan Hillary Clinton. Van kijk, ik kan de meest ongelooflijke bullcrap gewoon op tv zeggen en jullie gaan de andere avond naar de bioscoop. Een beetje graaien in je tonnetje met popcorn. Zij is de gezel van God. Om het maar even scherp te stellen. Ik hoop dat deze uitzending mij niet in dank wordt afgenomen. En dat jullie de grap ervan inzien. Er is niks aan de hand. En een economische crisis, ja, die maken ze gewoon. Ik zal je uitleggen, heb je ooit het spel Monopoly gespeeld? Dan heb je, ik heb een bord hier in huis. Ik kan het zo met jou gaan spelen. En je kan het ook op internet spelen. Dan is één persoon, die heeft de bankfunctie. Dat is heel belangrijk, want er moeten boetes betaald worden en je krijgt uitgekeerd. Dus als je op start komt, dan heb je 400 euro. Gulden, whatever. Hè? Nou, iemand moet dat tellen. Hè? En die persoon mag gewoon meespelen. Bij ons was dat gewoon zo. Eén iemand was de bank. En had, ja, was zelf een speler. Stel je nu eens voor dat degene die meespeelt met Monopoly, dat hij dat geld van de bank zijn eigen geld mag noemen. Tien seconden nadenktijd. Want dat is Hillary Clinton. Die heeft zoveel geld en haar club, die drukken het geld. Zij bepalen wat er gebeurt. En een economische crisis, we hebben die gehad van de jaren 20, eind jaren 20. We hebben het gehad in de jaren 80. We hebben die economische crisis gehad in 2008. En wat ze doen, toen ik dat mijn dochter vertelde, toen zei ze, pap, wat een vervelend bericht. Want wat ze doen, is ze verhogen de geldtoevoer. Dan gaan wij als idioten, als de eerste beste bonobo's, dan gaan we enterprises, businessen, dan gaan we 60 uur per week gaan we aan de slag. En dan vinden ze het genoeg geweest. En dan halen ze de hendel terug. En dan is er plotseling geen geld meer. En dan hebben we een economische crisis. En daar moet je respect voor hebben. Ik vind het gewoon weg. Stom gedrag. Met alle respect voor Hillary Clinton. Maar zij is een stupido. Van hier tot Tokio. Tenzij ze echt iets
van plan is. Dat zou kunnen. Dat is ook een laatste en dan ga ik afsluiten. Dat is ook zo'n fake news verhaal. Dat er een ruzie is bij de Verenigde Naties. Erg vervelend. Het gaat om de ene groep die, ik zal maar even bijpakken, Georgië, om het maar even op zijn Nederlands te zeggen. Zijn het dan leidstenen? Guidestones? Hier staat het, hè? Dit is een monument, dat staat in Georgië. En waar gaat het nou over? Er staan dus een aantal versen op. Ja, hier komen ze. De eerste regel is om de mensheid onder de 500 miljoen te houden in een eeuwige, in een eeuwig evenwicht met de natuur. Hou de mensheid onder de 500 miljoen in een eeuwig evenwicht met de natuur. Dit is duidelijk. Het klopt ook helemaal met het feit dat je dombo's, dat heb ik net verteld, dat Hillary Clinton is een dombo en haar man is niet veel beter. En ga me nou niet lopen vertellen dat Jan-Peter Balkenende samen met Mark Rutte wel een IQ van boven de 110 hebben. Die mensen kunnen ons niet aan. Dus moeten er minder zijn van ons. Snap je? Niet zoveel van ons, want ze kunnen ons niet leiden. Met die Georgia Guidestones zat de vaart er goed in. En hoe ga je dat verwezenlijken? Dat is niet eens zo heel erg makkelijk. Want ja, er zijn mensen en die maken gewoon 5 kinderen per vrouw. Dus je hebt er vandaag heb je er 1 miljoen. En dan over 20 jaar heb je er 5 miljoen. Nee, 2,5 miljoen. Dat heet exponentiële groei. Daar moeten ze dan tegenin. Dus als je er van 7 miljard terug wil gaan naar 500 miljoen. Ja, die 7 miljard die krijgen dus in bepaalde. Niet de blanken trouwens. Hè? Dat snap ik ook helemaal niet. Maar de blanken zijn opgehouden met reproductieve seksuele bezigheden. Heb ik dat netjes gezegd? Maar de blanken die zijn ermee gekapperd. Dat is 1 kind per vrouw. Hooguit. Helemaal uit zichzelf. Daar kunnen die Chinezen nog een puntje aan zuigen. Hè? Want daar moest het afgekondigd worden. Maar voor de rest. Ik heb mijn kind naar school gebracht. Die vrouw die ik zwanger heb gemaakt. Dat is ook maar 1 kind geworden. En die tweede heeft ze laten aborteren. Zonder mijn toestemming natuurlijk, maar ik moest mijn mond houden, want de vrouw is baas in eigen buik. Dat was denk ik maar goed ook. Helaas voor mijn kind. Ik vroeg nog aan die vrouw, is mijn kind wel verdoofd voordat hij gechopperd werd? En toen werd ze kwaad, jongen. En de rest, want ik heb mijn dochter naar school gebracht. Ja,
ik zie van die gezinnen en die komen dan uit Koerdistan en Turkije. En die zijn hartstikke blij hier. Die hebben allemaal mogelijkheden. Ja, die krijgen rustig 5 kinderen per vrouw. Ja, dan heb je dus 7 miljard. En die lui die ja, reproduceren bij de klippen op. En dan terug naar 500 miljoen. Poeh. En nou het conflict bij de Verenigde Naties is dat er dus een andere groep is en die zegt dat wij moeten stoppen met roken. Want dat zou ongezond zijn. Ja, dat gaat er even lekker tegenin, hè? Kijk, als je terug wil naar 500 miljoen, dan moet je juist iedereen volpoppen met van die slechte check. Allemaal kuchend. Ja. Kijk, je wil mensen dood of je wil ze in leven houden. Ja. En een beetje gaan lopen propageren van, joh, niet zoveel roken, want dan krijg je longkanker van. Ja, hebben we straks nog meer levende mensen. En wat wil je nou? Moeten we nou dood of moeten we niet dood? Nou, bij de Verenigde Naties zijn ze daar niet uit. Wel, die ene groep, die blijft er gewoon bij. Ja, iedereen moet gewoon dood en weliswaar zo snel mogelijk. Want de planeet houdt het niet vol. Punt 1, we leven niet op een planeet, we leven op een wereld. En nee, de zon is geen ster, de zon is een zon. Het kon nog wel eens zo zijn dat als de laatste mens hier het licht uit doet, dat de zon vanzelf ook uitgaat. En de Heere, Heere, die huilt. Maar niemand hoort hem. Dit gedicht moet ik aan werken. Om jullie duidelijk te maken hoe krachtig jullie zijn. Jullie zijn stuk voor stuk kinderen van de Heere, Heere. En ik heb ook mijn klaagmomenten gehad. Misschien vandaag nog wel. En dat maakt niet zoveel uit. Je bent een kind van God. En je gaat leven. Niet seffens, niet straks, maar heute nog, verdomme. Een andere keuze heb je niet. Ja, je kan luisteren naar mijn gezeik. Oh, Perry maakt een grapje. Ja, het punt is dat ik liever niet wil dat je naar me luistert. Ik heb liever dat je gaat doen wat jouw hart je ingeeft. En wat het mij is. Ga Hillary Clinton paintballen. En dan kan je zeggen, ja Perry, maar Hillary Clinton zit helemaal in Amerika. En dan moet ik een ticket en dan word ik in mijn ballen gegrepen op Schiphol om te kijken of daar explosieven zitten. Want die worden tegenwoordig in onderbroeken vervoerd. Dus dat is me veel te veel werk. Ja, dan pak je gewoon Marcel van Dam. Hij heeft toch een slechte adem. Dus wat maakt het aan? En gewoon paintballen. Gewoon geinen. En tante Marie die zorgt voor de frikandellen achteraf. Lekker buitenlucht. Die Marcel van Dam die woont ergens op de Hoge Veluwe. Dus dan moet je toch met je een of andere Clio, Renault Clio, Opel Astra. Of op je mountainbike. Maar naar buiten moet je wel. En dan gewoon paintballen die handel. Dan doe je toch wat?
met je leven. Want het kan echt niet langer. Het is geen geintje dat ik tegen de 300 uitzendingen aanzit. Dit doe ik niet voor de kat zijn viool. En vroeger was die kennis niet voorradig. Vroeger kon je zeggen, ik habe das nicht gewusst. Nu niet meer. Christus Jezus heeft gezegd, zalig zijn de armen van geest. En dat is niet omdat er daarvan zijn het meest. Dat is een flauwe grap op zijn Nederlands. Christus Jezus bedoelde dat kennis, dat is moeilijk. Ook heeft hij gezegd, als je mij snapt, als je mij volgt, dan kan je die kennis verdragen, want mijn juk is licht. Wees een voorbijganger, dat is ook zo'n gouden uitspraak van mijn grote leraar. Hartstikke fijn dat jullie hiernaar geluisterd hebben en ik hoop dat jullie een glimlach hebben. En als het niet nu is, dan heb je die glimlach morgenochtend, als je in de spiegel kijkt. En dat jij je realiseert dat de Heere Heere mij nog in leven laat. Dus waarom jou niet? Als er een slecht voorbeeld is, ben ik het wel. Ik ben de allergrootste lamstraal die er is, man. En ik mag nog zeiken? Nou, dan mag jij dat morgen ook. Pak ze. Gewoon, neem ze bij de kloten. Maakt niet uit wie. Al is het je tante. Dat je denkt, oh die bitch. Nou is het afgelopen. Ja, dan laat je je maar even gelden. Kijken wat er van komt. Gewoon paintballen. Christus Jezus heeft ook zo mooi gezegd, heb uw naaste lief en uw vijanden. Geef dat nog eens even 3 keer na te denken. Alsjeblieft. Wees of mijn broer, of mijn zus. Wees. En op zijn hamburgers zag ik tjus. En dag lieverds.